Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons meeluisteren en verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Gonnie Zwaga. Mattie Kramer van den Akker is afgelopen dinsdag opgenomen in het ziekenhuis. Ze heeft woensdag een nieuwe hartklep gekregen en ze hoopt volgende week weer thuis te komen. Na de dienst staat de koffie klaar. De collecten. De diaconiecollecte is bestemd voor werelddiaconaat van Colombia. Maar liefst 1,5 miljoen kinderen in Colombia moeten elke dag zwaar en gevaarlijk werk doen. Ze groeien op in een omgeving met veel geweld en drugsgebruik. Kinderen werken op de markt of op de vuilnisbelt. Stichting De Kleine Arbeider geeft deze kinderen onderwijs en maakt hen weerbaar om zo hun kansen op een betere toekomst te vergroten. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Otto Roelofsen is onze organist, voorganger is dominee Tietje Hipma. En in verband met het advent gaat nu de eerste kaars aangestoken worden en daarna zingen we het kaarsenlied en indien mogelijk doen we dat staande. Dan wil ik een van de kinderen vragen of die een kaars wil aansteken. Wie wil naar voren komen om een kaars aan te steken? Dan wens ik u een gezegende dienst en zingen we staande het kaarsenlied. Nee, hè? Ja, nu wel. Ja, dat zou. Dan moet ik hem weer even vastfriemelen. Fijn dat jullie hier allemaal gekomen zijn. Eerste advent. We gaan op weg naar kerst. We gaan op weg naar het licht. We gaan uitkijken naar het kindje dat geboren wordt. En dat God zo bij ons wil zijn. Dat is het feest waar we naartoe op weg gaan.
En fijn dat jullie allemaal komen om daaraan mee te doen. En wij mogen daarbij weten dat God ons wil helpen. Onze hulp is in de naam van God die de hemel en de aarde gemaakt heeft. En die altijd trouw blijft en niet loslaat wat hij gemaakt heeft. En God zegt tegen ons, genade voor jullie en vrede. Van onze Heer Jezus Christus. Amen. Jullie mogen gaan zitten. En dan gaan we aan het begin van deze adventsviering gaan we eerst bidden. We gaan praten met God. We gaan vertellen hoe het met ons is. En we mogen weten dat God ons wil horen. Zullen we bidden? Heer onze God, dank u wel dat u ons samenbrengt. Dat wij advent mogen vieren. Op weg gaan naar het kerstfeest. Uw licht zoeken in ons leven. Uw licht in deze wereld. Want God, er zijn zoveel mensen die licht nodig hebben. En vrede. En liefde. En we hebben dat zelf ook nodig, Heer. Licht en vrede en liefde. En daarom bidden wij God, wilt u bij ons zijn? Wilt u bij alle mensen zijn? En geef dat wij dicht bij u mogen zijn. Amen. En dan gaan we nu een lied zingen. Nu daagt het in het oosten. Het licht van kerst komt eraan. Ik wil jullie eens even vragen. Zien jullie daar die ster?
Ja, zie je die sterren, grote sterren. Ik heb gehoord van juf Geertje dat jullie ook een liedje kennen over een grote ster. Klopt dat? Dat ken ik nog niet zo goed. Gaan we vast leren deze tijd. Een ster. En weet je welke ster dat is? Wie heeft een idee waarom er nu een ster is in de kerk? Is er iemand die een idee heeft? Ja, daar is ook een ster, hè? Heeft iemand een idee? Hebben jullie wel eens van de 3 koningen gehoord? De 3 wijzen? Ja, hè? Ja, ik zie jullie knikken. En wat gebeurde er dan met die 3 wijzen? Waar gingen die achteraan? Ja. Die gingen achter de ster aan, hè? Naar Bethlehem. En wat gebeurde daar in Bethlehem? Ja, hè? Daar werd een kindje geboren. Dat is waar we naar onderweg zijn, hè? En die ster gaat ons helpen. En weten jullie dat er in de Bijbel allemaal verhalen staan over sterren? En die helpen ons allemaal op die reis om te bedenken, ja, hoe God met ons op weg wil zijn. En vanmorgen gaan we ook een verhaal horen over sterren. Dat komt zo meteen. Dan gaan we eerst nog een liedje zingen. Ik ben benieuwd of jullie dit kennen. Of dat de Heiten en Memmen of de Pakers en Beppers het kennen. De sterren verschillen. Otto, wil jij het een keer voorspelen? Ja, doe het maar een keer, dan gaan we het met elkaar zingen, ja? De sterren verschijnen is in Zo kan die, hè? Mooie kanon. Kunnen we nog wel eens vaker oefenen in deze advent, dat we de verhalen van de sterren horen. En dan krijgen we nu het verhaal van de grote familie. En de kinderen die het achteraan zitten, jullie kom maar even hiervoor zitten en dan kunnen jullie het verhaal goed zien. Of daar in de bank en hier zo. Als jullie willen, kom maar mooi hiervoor zitten. Ja? Kom maar naar voren. Hier zijn mooi 2 rijtjes stoelen wel, dan kom je er maar mooi bij zitten. Kijk, hier, daar kunnen ook nog wel een paar zitten, daar zit je ook mooi dichtbij. Ja, ja, kijk, hier kun je er nog wel bij. Ja, zo. Mooi. Zijn jullie klaar voor een verhaal? Ik heb hier een stukje van de woestijn bij mij. Niet de hele woestijn, die is te groot, maar een stukje van de woestijn. Want we hebben vandaag woestijn nodig, want in de woestijn gebeuren hele bijzondere dingen. Hier is een stukje van de woestijn. En de woestijn is een gevaarlijke plek.
Het is er droog, er is geen water. En als er geen water is, dan kan er ook niks groeien. En als er geen water is en er groeit niks, dan kunnen de mensen niks eten en drinken. De mensen krijgen honger en dorst. En soms gaan mensen dood in de woestijn. De woestijn is een gevaarlijke plek. En weet je, het was na de grote vloed van Noach dat de mensen, de schepselen, naar alle 4 windstreken gingen. En ze verzamelden zich bij de grote rivieren. Want bij de grote rivieren was water om te drinken. Dan konden mensen drinken en er konden dingen groeien. Dat was bij de grote rivieren. En daar verzamelden de mensen zich en ze bouwden dorpjes en later steden. En in die oude tijd was Ur de grootste stad. En in Ur, daar geloofden de mensen dat er veel goden waren. Er was een god voor de bomen, een god voor de stenen, er was een god voor de wolken en een god voor de aarde. De wereld was vol met goden. Maar er was 1 familie en die geloofde dat God helemaal overal was. En Abram en Sarai, die hoorden bij die familie. En toen was het tijd om naar een nieuwe plek te gaan. En ze vroegen zich af of God daar ook zou zijn. En ze waren benieuwd hoe die nieuwe plek zou zijn. En ze gingen op weg. Abram en Sarai. Met heel veel helpers en met ezels en schapen, met de oude mensen en de kinderen. En dan liepen ze overdag langs de rivier die hun water gaf. En 's nachts sliepen ze in tenten. Het was een lange reis, maar eindelijk kwamen ze mensen tegen uit Haran. En toen wisten ze dat ze er bijna waren. En toen waren ze er. En 's nachts ging Abraham soms naar de rand van de woestijn. En dan keek hij uit over het zand en hij keek naar de sterren. En toen kwam God zo dicht bij Abraham. En Abraham kwam zo dicht bij God, dat Abraham wist wat God wilde. God wilde dat ze nog naar een nieuwe plaats zouden gaan. En God zei, jullie zullen een grote familie worden. Ik zal jullie zegenen en jullie zullen tot zegen zijn. En Abraham en Sara gingen verder. Ze deden wat God wilde. Ze trokken verder door de woestijn met hun helpers en de oude mensen en de kinderen met tenten. Maar nu konden ze niet langs de rivier die hun de weg wees. Toen kwamen ze bij een plaats die Sichem heette. En Abraham ging de berg op en hij ging bidden tot God. En God was daar. En Abraham bouwde een altaar om die plaats aan te duiden. Daar was God. En toen gingen ze weer verder reizen. En toen kwamen ze bij een plek en die heette Bethel. En daar ging Abraham ook bidden.
En daar was God ook. God was echt helemaal overal. En Abraham bouwde een altaar om die plaats aan te duiden. Bethel. En toen gingen ze weer verder. Verder, totdat ze in Hebron kwamen. En daar maakten ze een thuis, dicht bij de eikenbomen van Mamre. En toen op een nacht, toen bracht God Abraham naar buiten. En God kwam heel dicht bij Abraham en Abraham kwam heel dicht bij God. Zodat Abraham wist wat God zei. En God zei, ik zal jou vader maken van velen. En jullie zullen een grote familie worden. En Abraham moest lachen. Ze waren al oud. Hoe konden ze nog kinderen krijgen? Maar hoe dan ook, God zei, jullie moeten een nieuwe naam krijgen. Abram wordt Abraham, vader van velen. En Sarai wordt Sarah. En toen op een dag kwamen er 3 vreemdelingen uit de woestijn. En Abraham nodigde ze uit in de tent. En Sarai ging van 3 maten fijn meel brood bakken. Dat was heel veel. En ze gaf de 3 vreemdelingen brood en vlees en melk en water. Zo was dat toen de gewoonte. En de vreemdelingen zeiden, jullie zullen een kind krijgen. En Sarah stond buiten en ze lachte. Wat zij zeiden was onmogelijk. Gods belofte was onmogelijk. Want ze waren al zo oud. De 3 vreemdelingen gingen verder. En weet je wat er toen gebeurde? Abraham en Sarah kregen een kind. Isaac noemden ze hem. Dat betekent lachen in hun taal. En Isaac werd groot. En Sarah was heel oud geworden. Vol van dagen. En Sarah stierf. En ze werd begraven in een grot bij de eikenbomen van Mamre. En Abraham was erg eenzaam en oud, maar hij moest nog 1 ding doen. Hij stuurde zijn trouwste helper terug naar Haran om een vrouw voor Isaac te zoeken. En hij kwam bij een bron en daar was Rebekka. Rebekka was vriendelijk, ze gaf hem water, ze liet zijn dieren drinken. En ze was moedig en ze nodigde hem uit om bij haar familie te komen. En de helper vertelde over de grote familie. Over Abraham en Sarah. En Rebekka besloot dat ze bij de grote familie wilde horen. En ze ging mee met de helper langs Sichem, langs Bethel, naar Hebron. En daar stond Isaac te wachten. En hij ging naar buiten. En hij was blij dat hij Rebekka zag. En Isaac en Rebekka die trouwden. En Abraham was oud geworden, zo oud en vol van dagen. En hij stierf. En hij werd begraven
bij de eikenbomen van Mamre in de grot. En Isaac en Rebekka, die kregen kinderen. En hun kinderen kregen ook weer kinderen. En die kregen ook weer kinderen. En dat ging zo door tot aan jouw pakers en beppers. En die kregen ook kinderen, jullie ouders. En die kregen jullie. En daarom hoor ook jij bij die grote familie. Zoveel als korrels zand in de woestijn. En zoveel als sterren aan de hemel. Zoveel kinderen heeft die grote familie. Dat was het verhaal wat ik jullie wilde vertellen. En nu mogen jullie daarmee aan het werk gaan met dat verhaal. Dan komen we straks allemaal uit de banken. En dan gaan we daarmee werken. Weet je hoe we daarmee kunnen werken? Ik zal het jullie vertellen. Er zijn 5 plekken waar je met dit verhaal kunt werken. De eerste plek die gaat over het plan van God. Het plan van God met die grote familie en kinderen en kleinkinderen. En Jezus die wordt geboren. Dat is een hele puzzel, dat plan van God. En daar mogen jullie dus puzzelen. Dat is de eerste. De tweede plek. Dat is een plek van Gods beloften. God belooft dat er een kind geboren zou worden. Dat hij meegaat op reis. En hier zijn allemaal beloften van God op die papiertjes. Die mogen jullie lezen. Daar kun je met elkaar over praten. Je mag er één mee naar huis nemen. De beloften van God. En dan hebben we een ster. Jullie mogen een ster maken. Zoveel sterren als er aan de hemel zijn. Zoveel kinderen zijn er van die grote familie. In allerlei kleuren. Dat is daar. Of jullie kunnen op reis gaan. Want Abraham en Sarah gingen ook op een reis naar dat nieuwe land van God. En dat is hier. Of jullie mogen een schatkist maken. Om alle rijkdom die God geeft, alle zegeningen. Alles waar je dankbaar voor bent. Dat mag in die schatkist. Dat is daarachter. En de sterren zijn daar. Dus nu gaan we gewoon allemaal op reis. En jullie mogen een plekje uitkiezen. 1 plekje, of 2, of 3, of allemaal. Jullie krijgen een poosje de tijd om op die plek aan de gang te gaan. Oud en jong, iedereen. Dus, komt u. Dit is het voorbeeldje, stap voor stap. Ja? Ja, je mag zelf kleuren kiezen.
lieve meisken. Ik kan er haast net eerst bovenuit komen. Lieve mensen, jullie zijn nog lang niet klaar, maar ik stel voor, jullie krijgen nog 3 minuutjes om nu een werk af te maken. Dan gaan we eerst de dienst afmaken en dan is er koffie en dan gaan jullie gewoon weer door met knutselen. Ja? Maar dan gaan we eerst de dienst afronden, dat is 3 minuutjes. 3.
Lieve mensen, we gaan nu even weer naar de banken toe. Laat waar je mee bezig bent maar rustig liggen. Mag je straks allemaal afmaken. Ja? Dan gaan we eerst even afsluiten, zodat als er mensen naar huis moeten, dan kan dat. Zo, we hebben hard gewerkt allemaal. Hard gewerkt aan de schatkistjes om onze rijkdom, onze zegeningen in te doen. We hebben gewerkt aan de puzzels over Gods plan met die grote familie. We hebben gewerkt met de koffers, verteld over de reizen die we gemaakt hebben, wat je mooiste reis is. En we hebben sterren gemaakt, sterren.
Allemaal zijn we zo'n sterretje, een kind van die grote familie. Van Abraham en Sarah. En we zijn nog lang niet klaar, dus straks gaan we koffie en thee en limonade drinken. Wie dan nog een schatkistje wil maken enzovoort, die mag dat allemaal nog doen, of een ster. En hier liggen nog heel veel beloften. Dus ik denk, als iedereen naar huis gaat, neem allemaal maar een belofte mee. En dan zullen we kijken wat dat zegt. Ja? Neem jullie allemaal een belofte mee. En dan gaan we nu een lied zingen, een lied over Abraham. Abraham, verlaat je land, verlaat je stam. Hebben wij nog iets bijzonders. Want we hebben vandaag een hele speciale gast in de kerk. Heeft iemand hem al gezien? Die gast is hier. Kijk. Dit is een gast die kan vliegen. Kijk. Kijk. Weten jullie wie dit is? Weten jullie wie dit is? Dit is Molly. Molly de duif. Molly de doe. Molly. Weet je waar Molly vandaan komt? Molly komt uit Moldavië. Ja. Hij is uit Moldavië gevlogen om jullie te vertellen over zijn land.
En Moldavië is een land waar mensen heel weinig geld hebben. En dan is het zo dat de kinderen bij de pakers en de beppers wonen, omdat de haiten en memmen naar het buitenland moeten om te gaan werken. Heel weinig geld is er. En weet je wat er ook gebeurt in Moldavië? Want Moldavië ligt naast Oekraïne, waar oorlog is. En heel veel mensen die vluchten uit Oekraïne naar Moldavië en krijgen daar een plekje. En Molly vraagt, zodat de mensen, ik ga even hierheen, zodat de mensen thuis ook kunnen zien. Molly vraagt of jullie willen helpen geld te verzamelen voor zijn land, voor de mensen daar. En dat gaan we de komende tijd doen. Vorige week was er al een collecte in de kerk voor Moldavië. Maar de komende tijd gaan we nog meer geld verzamelen. Voor Molly en Moldavië. Nou, dat wil ik jullie vertellen. En Molly mag hier logeren. Dus we zullen kijken waar Molly allemaal nog heen vliegt de komende tijd. Dat gaan we merken. Ja? En nu mag hij even hier zitten. Zo. En dan kunnen jullie hem straks, als de dienst is afgelopen, wel even knuffelen. Want hij is heel knuffelbaar. En dan gaan we nu met elkaar bidden. We willen bidden voor Matti, die in het ziekenhuis is. Gelukkig is het goed gegaan, ze komt hopelijk gauw thuis. We willen ook denken aan de familie de Vries in Menaldum, in mijn naam. Omdat Dirk de Vries, die ons veel hielp met de financiën van de kerk en ook altijd nog de rekeningen controleerde, die is van de week overleden. Dus wij bidden ook voor zijn familie. En misschien is er nog iets wat jullie willen noemen, waar we voor kunnen danken, waar we voor kunnen bidden. Nee, ja. Verlammerd en Boukje van Dik. Ja. Boukje die was 17 weken in verwachting. Ze had het ook gedeeld met onze pizza- en pannenkoekengroep. Ze waren zo blij en nu is het niet goed met het kindje. Daar willen we voor bidden. Ja. Zullen we samen danken en bidden. Dank u wel, God, dat we hier samen mogen zijn. Op reis gaan met Abraham en Sarah. Op weg naar uw licht en uw thuis bij de mensen. Wij danken voor alle zegeningen die we krijgen, alle rijkdom die we mogen delen. En wij bidden, God wil met ieder van ons meegaan. Wij bidden voor Matti Kramer. Wij bidden voor de familie de Vries. En wij bidden voor Lammert en Boukje en hun kinderen. En dat kleine kindje wat niet kan leven. Alles brengen we bij u, God. En wij vertrouwen dat ieder mensenkind in uw handen veilig is. Zo bidden wij voor elkaar en voor deze wereld. Wij bidden ook voor de mensen in Moldavië, in Oekraïne, in Rusland, op alle plekken waar ruzie en oorlog en geweld is. Wij bidden voor elkaar. U weet, God, wat wij nodig hebben. En wij danken u voor uw liefde. Wij willen stil zijn, God. En vertellen wat een ander niet voor ons kan vertellen. En heel goed luisteren naar u.
En met elkaar willen we het gebed bidden dat we van Jezus hebben gekregen. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nu tijd voor de collecte, voor het werelddiaconaat en voor de kerk. En daarna zingen we ons slotlied, zal er ooit een dag van vrede zijn.
van deze dienst. Fijn dat jullie hier allemaal waren om zo op weg te gaan naar het kerstfeest. Er is koffie, thee, limonade, jullie mogen verder knutselen. Je mag ook een schatkistje mee naar huis nemen of een ster, wat ook maar. En straks een belofte van God meenemen. En dan gaan wij met de zegen, met die rijkdom van God, om ook tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met jullie allemaal.